Nou, onze conclusie is dat het Belmenietregister wat de overheid heeft ingesteld best goed werkt. Vrijwel iedereen kent het in Nederland. 97%, dat is natuurlijk een absurd hoog percentage. 2/3 van de mensen heeft zich ook ingeschreven. En mensen worden ook echt aanzienlijk minder gebeld. Dus dat... Maar ze worden nog wel gebeld? Ze worden nog wel gebeld. De vraag is alleen of dit altijd onwettelijk is. Als je namelijk ergens je telefoonnummer achterlaat, dan mag een bedrijf jou bellen. En ik vermoed dat dat in heel veel gevallen aan de hand is. Dus je wordt nog wel wat gebeld, maar de wetgeving zoals die is ingevoerd, denk ik dat heel afdoende werkt. Door het Belmenietregister wordt het voor bedrijven steeds moeilijker om te bellen. Hierdoor lijkt de agressieve verkoop zich te verplaatsen naar de deur. Aan de andere kant zien we dat mensen zich groen en geel ergeren aan colportage en het echt een hele irritante en agressieve manier van marketing vinden. Dus dat is een beetje met elkaar in contrast. Maar liefst 70% voelt zich niet beschermd tegen colportage. Toch is er nog een verschil op te merken tussen een commercieel bedrijf en een goed doel. En het blijkt bij telemarketing dat mensen het inderdaad minder vervelend vinden om door goede doelen benaderd te worden. Maar ook toch dat 85% dat ook nog best irritant en storend vindt. Ik kan me voorstellen dat dat bij colportage, benadering aan de deur, iets anders ligt. En wel omdat daar vaak met vrijwilligers wordt gewerkt en het heel laagdrempelig is. Volgens de onderzoeker van Center Data van de Universiteit van Tilburg moet de overheid snel en gericht optreden tegen agressieve colporteurs. Volgens mij zou je 2 dingen kunnen doen. Je zou enerzijds de aanbieders gewoon hard kunnen aanpakken door te zeggen van nou, dit mag wel en dit mag niet. En als je daaraan schuldig maakt, dan grijpen we gewoon in. Een alternatief is om een bel niet aanregister in te voeren. En dat is eigenlijk vergelijkbaar met het bel me niet register. Mensen gaan zich dan inschrijven en dan mogen commerciële bedrijven niet meer aan de deur komen. Dat laatste is enigszins moeilijk om te handhaven. En waarschijnlijk daarom ook niet zo efficiënt. Kost veel middelen en ja, hoe ga je het afdwingen? Dus ik zie eigenlijk veel meer in het aanpakken bij de kern. De aanbieders die op een manier benaderen die niet acceptabel is. En daar gewoon wetgeving op aanpassen en dat ook handhaven.